En daar zijn de fanatiekelingen. Hey. Dat gaat met... Oh, kijk, de mooie benen. Kom je weer in de vlog van opa en oma? Nee. Zes! Ja, mag je er een nieuwe opzetten? Voor onze paspoort. We willen een paspoort hebben. Nou, omdat we volgend jaar naar Turkije gaan en nog door wat andere landen misschien, waar je wel echt een paspoort nodig hebt in plaats van een... Oh, en dan moet ik natuurlijk binnenkijken hoeveel balletjes we hebben. Ja, dan moet je de deur openmaken. Wij staan op camping De Finne. Er is een of andere marathon. Dat kan je op de fiets lopend doen. En daar zijn de fanatiekelingen. Hey. Dat gaat met... Oh, kijk, de mooie benen. Want het is takken weer. Het is echt griepjes weer. Maar ja, die mensen vinden dit leuk. Hè? Het is trouwens nu. Dag Rocky. Ben je al aan het filmen? Ik ben aan het filmen, ja. Oké. Zes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En dan mag ik nog een keer. Hé, hoor eens, het regent weer. Ja, het regent weer. Oh, wat nieuw. Het wordt echt spannend of we hier morgen wegkomen. Ja. Ja, dat wordt echt spannend, want dit is je eigen grote blubberzone. Nee, dat kan niet, want Rocky moet maandag weer naar school. 1, 2, 3, 4. Wat zeg je? Rocky moet maandag weer naar school. Waar moet jij morgen naartoe? Nee, morgen nog niet. Ja, maandag. Nee. Maar ja, als we hier niet wegkomen, komen we hier niet weg, toch? Ga je ook niet naar school? Kom je weer in de vlog van opa en oma? Nee. Zes! Ja, mag je er een nieuwe opzetten? Dan zou ik nog maar een keer 6 gooien. Want dan ben je heel ver weg en anders gooien ze weer weg. Goed zo. Ja, 6. Ja, ik kan niet anders. Nee, dat gaat niet. Dus dan moet je gewoon met die 6. Nou, we afwachten wie er wint. Kijk of we hier een beetje verzonnen wegkomen, want het is behoorlijk nat. En het is niet verhard. Maar zo te zien gaat het aardig. Nou, we hebben helaas heel slecht weer gehad hier. Gisteren alleen maar regen, regen. Oh ja, we doen het nog een keer over met Rocky. Kijken waar ik loop, want anders heb ik straks natte voeten. Hey Rocky, hoe vond je het nou dit weekend met opa en oma op stap? Nou, goed. Beetje harder praten, anders hoort het niet. Nou, goed, want ja, het was wel keiharde regen. Nou hè, dat was vervelend. Heb je lekker geslapen naast opa en oma? Nee. Nee, oma is durf, hè? Ja. Ja. Moet ze mee ophouden, toch? Ja. Nou, dan gaan we dit gaan we toch nog een keertje over doen, hoor. Nee. Maar dan met mooi weer. Ja, dan wel. Oké. Dag Ineke. Hey, hallo Orno. Wat sta jij lekker in het zonnetje, meid? Ja, we staan in het gras. Maar waar zijn we? We zijn in Lelystad Centrum. Ja. We gaan naar het gemeentehuis om voor onze paspoort. We willen een paspoort hebben. En waarom dan?
Nou, omdat we volgend jaar naar Turkije gaan en nog door wat andere landen misschien, waar je wel echt een paspoort nodig hebt in plaats van een ID-kaart. Ja. Dus dat gaan we doen vandaag. Dat was een beetje hurry-up vanmorgen, hè? Ja, we hadden ons een beetje verkeken in de tijd, ja. Dan zit je en dan denk je, oh, kan er wel koffie drinken, kan er wel dit? Nee. Dus nog geen koffie gehad? Nee, dus we zijn een beetje knorrig, nee hoor. Nee. We gaan naar het gemeentehuis. Ja. We hebben afspraak om 9:10. Ja. En dan, het is nu... Heb je de pasfoto's? 9:15, ja, ik heb de pasfoto's in mijn portemonnee. En dan gaan we boodschappen doen bij de Lidl. Gas tanken, diesel tanken en dan naar Steggerdam. Ja, maar we doen nu even een andere volgorde. We gaan eerst diesel tanken, gas tanken en dan boodschappen. Niet belangrijk. Nou, oké, let's go. Is zo ver, hè, dan weet ik hoe ik moet rijden. Oh, oké. Oké, tot straks. Zo, we staan even stil. Gaan koffie zetten. Tenminste, dat gaat Ineke. We hebben net paspoort aangevraagd. Ja. Nou ja, het is uiteindelijk nog best soepeltjes verlopen. We moesten alleen nieuwe pasfoto's hebben. Want het schijnt dat je voor een paspoort of ID je bril niet op mag. Want dan kunnen ze niet goed je ogen zien. Ja, of... ze moeten helemaal je ogen zien. En, ja, je mag wel een bril op, maar dan mag er geen montuur in zitten. Nee. Het mag dus op staan zitten. Ja, zonder montuur. Dat kan, hè. Alleen glazen. En het mag niet schitteren onder. Dat deed hij bij mij. En, dus maar... we gaan even die 20 euro bij de DA in... Je kan wel zien wie er mee is geweest van het weekend, hè? Allemaal hagelslag. Ja. Praat weer door me heen, Swikker. Ja. We gaan koffie drinken. We hebben even pauze. En dan gaan we diesel tanken, zoals vanmorgen al gezegd. Gas tanken. Boodschappen doen. En dan naar Steggerdam. Nou, we hebben goed geslapen op de, bij Flevo Marine. Ja, we hebben afgelopen nacht Flevo Marine. Gratis plek. En het was erg rustig. Ja. 'S middags voetballen gekeken. Spannend, hè? Nou. En nu even een rustig dagje. Reisdagje. Ook moet vanmiddag nog even de aandelen doen. Oh ja, ook nog. Ik ook ga hem aanzetten. Jij gaat hem aanzetten? Ja, okay. Koffie. Ja. De skyline van Lelystad. De toren. Daar woonden wij redelijk vlakbij. Ja, officieel wonen we daar nog steeds. Scheepvaart. Binnenscheepvaart. Binnenvaart. En vlakbij de Oostvaardersplas, Ineke. We hebben even een lekker kopje koffie gedronken. We hebben even een kopje koffie gedronken. De Oostvaardersplassen zijn daar. Mooi natuurgebied. Ja. We zagen net een roofvogel van heel dichtbij. En je kan hier slapen. Maar het is wel een hoop herrie van de auto's. Wel een hoop herrie van de auto's. Ja. Oh ja, zullen we ook nog even hebben over de plates die ik gemaakt heb, die ik gehaakt heb. Oh ja. En verkocht heb. En, 2 stuks. Ja, en degene... Nou ja, als ze dit ziet, dan heeft ze al. Waarschijnlijk wel, ja. Ja, dus die gaan we morgen opsturen. Alhoewel, deze komt donderdag, dus dat we nog even, nog even afwachten natuurlijk, om dat redden. Ja. Maar dat hangt ook een beetje van de post af. PostNL, ja. Ja. En hoe snel wij het in Wolvenga op de bus kunnen doen. En hoe snel het in Rotterdam is. En Rotterdam is, ja. Daar gaat het naartoe. Ja. Oké, we gaan verder en we gaan doen wat we moeten doen. Ja, boodschappen, tanken... Gas tanken, diesel tanken, boodschappen doen. Ja, en dan naar Steggerda. Dan naar Steggerda, naar Akke en Jan. Ja, gezellig. En tot zo, Akke en Jan. Zo, hebben we al onze klusjes gedaan. Paspoort aangevraagd, pasfoto's gemaakt. Gas getankt, diesel getankt. En net hebben we boodschappen gedaan. Dus nu gaan we weer richting... Steggerda. Steggerda, camperplaats. Lindendal. Het Lindendal. Nou, het is lekker weer. Is eigenlijk weer. Zijn we niet meer gewend na de weken regen. Nee. Dus, ziet er goed uit. Ja. Dan zijn we er toch bijna, niet? Ja, we zijn er bijna.
Kijk eens, wat een uitzichtjes. Ja, mooi weilanden hier. We zijn vlak bij Akke en Jan. Leuke camperplaats, Lindendal. We kunnen hier ook heerlijk fietsen. Ja, we kunnen hier heerlijk fietsen, ja. Ik vind dit altijd smalletjes. Ja, dit is altijd een smalle weg. Oh, dat is het, ga ik vragen of ik het wat ga halen. Iets te ruim. Aan de zijkant. Nou, moeten we eerst nog even... Even water tanken. Moeten we nog lozen? Weet ik niet. Moet ik even kijken. We hebben één keer volgens mij gewassen. Dus doen we op de terugweg. Ik kijk wel even. Want dan, op de terugweg is dat makkelijker. Want dan komen we de rechterkant precies daar. Ja, dat is het. Niet juist. Nu dus. Nou, kunnen we hier even water tappen? Het is lekker warm in. Ja, heerlijk. Zo raar. We hebben het hele weekend, toen Rocky met ons mee was, regen gehad. Ja, koud. Zonde. En nu, Worden we steeds verrast als we weer naar buiten gaan. Waar zit je? Daar. Oh, dan moet jij hem aanzetten, Ineke. Oh. Oh. Oh, en dan moet ik natuurlijk binnenkijken hoeveel balletjes we hebben. Ja, en dan moet je de deur openmaken. Zal ik die dan even aan jou geven? Ja. Dan moet je even omdraaien. En ik ga even kijken hoeveel balletjes we hebben. Twee. We willen vier. Vier ballen? Vier ballen. 50 liter. Moet genoeg zijn. En we hebben twee balletjes vuilwater. Oké. Okay. Moeten we dat nog weg doen? Ja, maar dan moet je weer een hele bocht maken. Nee, je moet even achteruit een stukje. Want het zit aan de rechterkant. Dus het moet aan die kant zijn. Oh ja. We zitten dan precies goed. Oké. Okay. Nee, jij moet nog voor de balletjes. Ja. Oeh, ik ben belangrijk. Ik ook. We hebben nog steeds twee balletjes. Nog steeds twee balletjes? Ja. Ja, we hebben vier. We hebben vier balletjes? Ja. Oh, ik heb een mug in mijn nek. Oh. Vier ballen. Vier balletjes. Ineke gaat de kraan dicht doen. En dan neem ze het er even van mij over. Er staan drie campers volgens mij. Ja. Dus mensen, plek zat. Ja, plek zat, gezellig. Gezellig even een kopje van koffie komen drinken. Ja. We zijn hier tot zaterdag. Tot zaterdag. Zaterdag gaan we weer weg. Ja, kijk. Hier hebben we het zo. En deze komt donderdag uit, dus dan hebben we donderdag en de vrijdag nog. Ja, we moeten wel even zelf op. Kijk, daar is mijn vriendin. Nou, we zijn gearriveerd. Je veux. Dag Eddie.
Goedemiddag, een zonnige namiddag. Een zonnige namiddag, zeker. Hier in Friesland. In Friesland. Ja. Wat zou jij wel eens willen weten als je naar vlogs kijkt? Wat interesseert jou dan? Ja, wat mij vooral interesseert, dat is als je aankomt op een plaats, ten eerste dat je goed kunt binnenrijden. Je ziet de camper is iets hoger dan normaal. Ja. En er zijn mensen die nog misschien met iets hoger rijden. Dat je soms op camperplaatsen komt waar je met moeite binnen kunt door takken, bomen of... En we maken niet graag krassen. Nee. En als we dan op de plek kunnen, dan vind ik het wel goed om te weten dat de plaatsen verhard zijn. Want wij willen het gras niet stuk rijden van de mensen. Ja, ja. En soms denken ze, die grote bijen, die maken het allemaal stuk. Nee, wij willen het absoluut niet stuk rijden. En dan weten we graag of het verhard is. En vooral de lengtes, want campers die groot zijn, zijn ook lang. Wat logisch is. Mm-hmm. Maar wij komen soms op plekken, ja dan... zijn ze maar 5 of 6 meter lang en dan kunnen we er ook niet op staan. Dus dat vind ik wel heel belangrijk dat dat meer vermeld wordt. Camperplaatsen zijn maximum voor een camper van 10 of 11 meter. Vind ik heel belangrijk. Ja. Binnen en buiten rijden, zonder kras te maken, vind ik ook een pluspunt. En ja, met stroom apart te betalen vind ik ook heel interessant. Ja, ja. Want de meeste grote campers hebben al de goede accu's en hebben geen stroom meer nodig. Ja. En als dat apart in rekening komt, vind ik ook wel een heel pluspunt voor ons. Ja, ja. Want we betalen wel, maar het moet niet duur zijn. Nee. En vooral als je kunt een camperplaats betalen, alleen het staangeld, douchen, wc en stroom hebben we niet nodig. En dat vind ik toch belangrijk, dat dat meer naar aparte prijzen gaat als een all-in dan met maar de helft van gebruiken. Ja, ja. Oké. Okay. En dat zou het leuk zijn als je dat wat meer in vlogs zou ja, zien? Dat zou ik interessant vinden. Okay. Want soms zie je wel campers staan en zeggen, ja, kan ik er nu binnen, is het verhard? Dat laten ze soms niet zien. Okay. En dat vind ik toch belangrijk. Dan gaan we er naartoe. Als we zeker zijn dat we kunnen binnenrijden. Dat vind ik toch wel belangrijk. Oké, okay, dankjewel. Graag gedaan. Hey, hallo. Dag Ineke. Hi. Wat gaan we doen? We gaan even naar Wolven gaan fietsen. Ja, want ik moet de twee deze die ik verkocht heb even opsturen. Zitten we in de echo. Oh ja, dat komt door de fietshelm. Ja, ja dat gaan we doen. Ja. We zijn op camperplaats Lindendal, het Lindendal, in Stegerda. Er is nog plek, dus kom gerust langs. Ja, kom gezellig. En we gaan die kant op, want we moeten uiteindelijk die kant op en weer die kant op. We gaan door een natuurgebied. Kijk, Ineke gaat alvast. En dan gaan we wat boodschapjes doen. Nou, boodschappen hoeven we echt niet te doen, maar dat gaan we doen. Find my way.